Good everybody, it's your boy Lou. Today we're back with another video. Today I'm with a big boy Audi RS3 again. This time a Daza. The last time we had a DNWA on the channel, I didn't even realize it was a DNWA until the owner told me halfway through the video that it wasn't a Daza. So I'm like, shit, I always wanted to try out a Daza, you know, have a Daza on the channel. And I had my boy Mark up. Make sure to go check him out. Big thanks to him. I'm gonna be linking his socials down below. We made it happen today. This is good weather. I'm really excited because this car is stage 2. It's pushing around 525 horsepower on 98, no ethanol. And just a quick warning, you guys, this thing is loud, like dead ass. I think this is the loudest RS3 that I've ever been in or I've ever heard, and I don't know, you guys will have to judge it. I'm really excited. I've always had this love for RS3s, so yeah, you know, without further ado, you know, I don't really talk a lot. Let's just go. Let's just do it. But I just want to take you guys for a quick walk around on the car, bro. Nardo gray, black wheels, black on black. This thing is fucking perfect. But oh my god, like that ass, just wait until you hear how this car sounds. And you know, of course, from inside got the RS seats, fucking beautiful. I'm super excited. Again, big thanks to my boy Mark. I'm gonna be linking all the socials down below. Make sure to go check him out. So let's go ahead and do it. All right, so Mark's gonna start the car right now. This is a decatted car, 5-cylinder Symphony. Mark, hit it, man, come on. Alright, let's get it. Alright, so right now we're in the car with Mark. Thank you very much for being here. Yes, thank you voor je aanwezigheid. I just have nothing to say. I'm really excited. Mark, let's hit it. Let's go. RS3 Daza. Stage 2. Wat heb je daaraan gedaan? Ik heb een DO88 intercooler. Ja. DO88 cold air intake. Ja. En decap Miltec downpipe. Uitlaat is gewoon standaard RS met kleppen. Dan heb ik een module daartussen met een afstandsbediening. Open, dicht en fabrieksinstelling eigenlijk. En kun je eigenlijk gewoon heel rustig mee rijden. Kun je laat mee thuiskomen. Maar je kunt er ook heel veel lawaai mee maken. Bro, je moet me waarschuwen de volgende keer, hè? Dat is map 1, hè? Dat is map 1. Dat is map 1. Oh ja, trouwens, je hebt 2 mappen. Ja. En hoeveel pk draai je op de eerste map? Map 1 is 98 of 95, maakt niet uit. 475, 650 koppel. Map 2 is 525 pk op alleen 98 en 730 koppel. En map 3 heb ik ook nog, maar die gebruik ik eigenlijk bijna nooit, met ethanol. E20 is 550 en 750 koppel. Klaar? Klaar? Ja, ik ben ready. Ja, doe maar. Oké. Holy shit. Alles is gevallen hier. Oh, fucking hell. Oh. Nee, de RS3 blijft hem. Oh mijn god. Het blijft wel echt altijd op nummer 1 voor mij. Ja? Ja. We're in right now. Beautiful streets, beautiful views. And you know, the only thing that you need here is a Daza. This is the definition of life right here. This is the definition of life. Ik heb nu map 2. Oh mijn god. Zo hé man. Gaat het daar? Ja. Oh, ja.
echt zeg maar de perfecte balans. Ja? Niet te veel, niet te weinig. Geluid, vol potentie. Gewoon echt perfect, man. Ja, zag je die aankomen, hè? Ik ging ook zo naar jou, wat zit hij op zijn telefoon? Volgas, hoppa! Zonnetje schijnt, Daza geluid. Lekker, hè? Het voelt als een droom. So, right now I'm behind the steering wheel in the RS3 Daza. Mark, dankjewel. Succes, jongen, home heel. Dankjewel, ik ben echt benieuwd. So map 2, how much horsepower did it make? 525. 525, okay. Alright, so we are approaching a tunnel right now. Ready? Mark, what the fuck? Insane, insane. Bro, oh mijn god. Gewoon een piep in mijn oor. Oh jee, dit voelt echt als een droom. Ja? Holy shit. Oh. Als jij zo hier kunnen. Oh, tering. Dit is al voor mij fucking heftig. Nou, ik kan niet meer. Naar links of naar... We volgen. Gewoon ergens Ja. gaan. Oh, Oh. jee. Ja, waarschijnlijk stress je ook een beetje, hè? Nee, dat niet, maar ik ben het niet gewend. Zelf, normaal doe ik het altijd zelf en nou word ik zelf in die stoel gedrukt. Tegen een juitje. Weet je, ik doe dat zeg maar nooit, dit. Maar die pedalshifters, die wil laat je dat automatisch, doen, ja, ja. daarom. Ik zei nou tegen mezelf niet doen, maar ik doe het toch wel. Ja. So right now we're switching seats because you know Mark is of course the driver here, you know. He knows his car better. We have a little bit of zigzags right now, so he's gonna show us what this RS3 really can do handling wise. So I'm excited, man. Let's go ahead. Als er geen fietsers zijn. Ja. Hou je goed vast? Bro, dat is niet normaal. Ik zeg jou eerlijk, mijn hart die ging gewoon naar achter gewoon. Bijna bij mijn rug. Oh, Hij is bizar, hè? Ja, hij is bizar, man.
zegt tegen mij, we gaan niet gaan krijgen. Dat bedoel ik. Holy shit. Even misschien. Volgens mij gaat die naar links. Ik hoop Denk het. ik. Ik weet niet. Zal ik hem inhalen? Zit goed? Map 1, ja, nee, maar niet uit. Holy shit. Daar kan ik wel. Map 1 wil je ook wel, hè? Ja, dat is ook wat hoor. Ja. Oh mijn god, wat een bizarre, brute, abnormale ding. Echt een machine. Ik weet niet hoe ze de 5 cilinder hebben bedacht, man. Met heel veel alcohol in het systeem. Ja, heel veel. Man. Yo. Wow. Turbo spoel, die hoor je ook nog, Ja, man. ja. Oh mijn god! Holy shit! What the fuck, Mark? Oh mijn god! Het voelt elke keer alsof het de eerste keer is! Dat is mooi, hè? Sorry, oma. Ah. Sorry! Ah, dat was wel kut, man. Nee, dat ga je nu weer doen. Jongen, dat voelt voor mij ook echt. Ja. Nu weet ik wel hoe mensen zich bij mij in de auto voelen. Ik zit heel tijd zo van. Oh, godverdomme. Oh mijn god, wat. Oh, bro, het is echt, je moet het echt nooit verkopen. Dit is gewoon een collectors item. Ja? Ja. Oh, die parachuters klinken zo mooi. Lekker, hè? Het klinkt Oh ook mijn fijn. god. Krijg je ook feedback dat je, dat je schakelt? Ja. Zullen we mijn best doen? Ja, doe maar. Je bent een boefje, jongen. Jou moet je zo'n auto niet geven. Echt. Nee, dat moet ik zeker niet doen. Wat een ding. Oké. Mag ik een slokje voordat ik... Red Bull gives you wings. Ready? Oh mijn god, oh die parachutes zijn zo nice. Beter, hè? Oh ja, zeker. Oh mijn god. Ik vind het zo mooi dat jij er zo'n plezier aan hebt. Oh bro, ja. Er rijdt nooit iemand in die auto, hè? Serieus? Altijd ik. Het is echt een eer. Oprecht. Het is echt... je snapt echt niet hoe blij ik ben. Ja? Ja. Nog een keer. En nu gas.
Die pedalshifters zijn die zijn van AliExpress. Ja. Oh, beste investering ooit. Dan zei ik, AliExpress is echt de secret sauce. Ja, ook dit hè. Ja, het. ik had echt niet verwacht dat ze gewoon van Ali Gewoon zijn. er overheen geplakt hè. Je zit gewoon aan de Met binnenkant 3M zet van die gewoon. 3M tape, hup, erop, klaar. Oh, die turbo jongen. Het is wel een closed air intake, dus je hoort hem minder. Als je nou zo air. bijvoorbeeld die Cobra die is open, die hoor je wel. Ja. Maar voor handling en zo, ik weet niet wat je daarvan vindt. Want je bent natuurlijk geweest op de Nürburgring, had ik gezien. Ja, het is een zware neus. Een beetje Audi stier. Ik heb al 255 voor en 235 achter. Dus breed set aan de voorkant. Maar ik vind Audi's een beetje klinisch sturen. Ja. Het stuurt goed, alleen ik voel niet zoveel van wat er gebeurt. Die TCR van papa zou ik veel beter mee kunnen gooien. En Ja, zo. snap ik. Ja, Het is daarom. lichter en het voelt beter. Ook, hij is een keer M2 gaan testrijden, helaas niet gehaald. Maar ook bochtjes meegemaakt. Dat is zo'n veel betere circuitauto. Ja, is het hem. Alleen die zou ik dan weer niet willen voor dit. Gewoon gas en naar voren, naar voren, naar voren. Dit is echt de perfecte ding, zeg maar, Ja. voor wat jij eigenlijk... Wat ik leuk vind, ja. Precies. Kijk, de TCR is gewoon basically gemaakt voor de ding. Ja, klopt. Ja. Klopt. Eerste keer dat ik dit ook zelf voel en zo, hè? Serieus? Ik zit altijd daar, dan voel Ja, je het is dit een niet. andere gevoel. hè? Ja. Tering. Stop. Holy shit. Dit is ook voor mij een hele wereld die Ja. open gaat. Bro, ik moet zo eentje halen. Vergeet die Golf R. Nee, dit is hem. Oh mijn god. Oh my days, oh. Yes, so this was the end of the video. It was a real pleasure. Mark, dankjewel. Geen probleem, jongen. Geen probleem. Ik vond het leuk. Ik Vond het ook. leuk. Het was echt een van de leukste ritten die ik ooit heb meegemaakt. Stay tuned for the next videos. I got some crazy stuff coming. Huge shout out to Mark. Make sure to go check out his Instagram. Crazy car. Just thank you very much again. Geen probleem, I appreciate jongen. it. Geen Thank you. probleem. Dankjewel, Vond het leuk. dankjewel. Thank you guys for watching and yeah, until the next time.